De jonge André Hazes in de speelfilm over diens leven. Smakelijk. Oh, maar ik dank je wel, jongen. Ik presenteer u met gepaste trots een heel groot, jong zangtalent uit de Amsterdamse pijp. U wil komen zingen op tv? Jij? Ik geloof het zelf. Geef eens me even oefenen. Met bloed, zweet en tranen. You and I will be as free as the birds up in my trees. Oh, please stand with me, Diana. Applaus en dan verplicht aan het bier. Voor die rol moest hij natuurlijk wel kunnen zingen en dat kan niet, Mathieu. En voor deze avond wel zeer toepasselijk nummer doet hij. Geef mij je angst. Je zegt ik ben vrij, maar je bedoelt... Ik ben zo eenzaam. Je voelt je te gek, zeg jij. Maar ik zit niet te dromen. Want die blikken in je ogen zeggen alles tegen mij. Ik voel me precies als jij, dus jij kan eerlijk zijn. Je voelt je heel goed, zeg jij. Je mond begint te trillen. Ik denk dat ik jou kan helpen, maar je moet zelf willen. Ook aan u in dienst bewijzen, dat is alles wat ik vraag. Zet weg nu die angst, ik wist het al, het is mijn dag vandaag. Geef mij nu je angst, ik geef je de hoop voor de lucht. Geef mij nu de kracht, ik geef je de morgen terug. Zolang ik je niet verlies, vind ik heus wel de weg met jou. Kijk mij nu eens aan, nee zeg maar niets. Je mag best zwijgen, het valt nu nog zwaar, maar ik weet... Dat ik jou kan krijgen. Dit hoeft nooit meer te gebeuren. Als je bij me blijft vannacht. Want dan zul je zien, als jij straks wakker wordt, dat jij weer lacht. Geef mij het gevoel dat ik er weer bij hoor. Voortaan, ik ga met je mee. Want ik laat je nu nooit meer gaan. Geef mij nu je angst, ik geef je er hoop voor terug. Geef mij nu de nacht, ik geef je de morgen terug. Zo. Als je niet verliest, vind ik heus wel de weg met jou. Geef mij het gevoel dat ik er weer bij hoor voortaan. Ga met je mee, want ik laat je nu nooit meer gaan. Geef mij nu je angst, ik geef je er hoop voor terug. Geef mij nu de nacht, ik geef je de morgen terug. Zolang ik je niet verlies, vind ik heus wel de weg met jou. Met jou.
Niet normaal, Mathieu. Dank je. En je was nog bang dat het te hoog was, hè? Ja, een beetje. Ja, je had je wel zorgen gemaakt, hè? Ja, de spanning zat erin, maar het is gelukt. Maar dit ging geweldig vanavond, hè? Ja. Ja. En je geeft ook alles dan, hè? Ja. Ja. Ben jij een ras Amsterdammer? Werd je daarom gekozen voor die rol van Hazes? Nee. Waar kom je vandaan? Ik kom eigenlijk uit Weert. Dat is helemaal fantastisch. Ja, het is... En dat accent, waar heb je dat dan geleerd, dat Amsterdamse accent? Was dat moeilijk? Nee, het was, dat kon ik gewoon een beetje. Dat zat er gewoon in. Zat er gewoon in, ja. En bier drinken moest je natuurlijk ook al meteen. Heerlijk, hè? Ja, niet echt lekker, maar... Was ik er bang voor. Smaakt het naar meer? Het schuim was lekker, maar... Ik bedoelde het filmen. Oh ja. Het filmen was leuk. Ja. Om nog vaker te doen? Ja. Ja. Hoe was het voor jou om die film te zien? Confronterend toch? Ja, het was wel weer heel heftig, ja. Ja, dat is, je komt wel weer terug in je eigen leven. En het is dan toch anderhalf uur een lach en een traan. Ja. Waren er scènes die je extra moeilijk vond om terug te zien? Nou ja, ik heb natuurlijk alles van heel dichtbij meegemaakt. En ik wist ook wel dat mijn vader af en toe wel eens een buik kon krijgen. En om dat weer terug te zien, dat was wel dat ik dacht, ja, zo was hij wel af en toe. Ja. Ja. Maar goed, het wordt ook heel erg begrijpelijk waar alles vandaan kwam bij hem later. Hè? Ja. Een verschrikkelijk arme jeugd. Hè? Als hij zijn bord niet leeg had, dan kreeg hij op zijn flikker. En dan moest hij het bord aflikken. Ja. Nog dat daar aan toe is. Maar die vader zag het ook helemaal niet in hem zitten. Geloofde echt niet in hem. Hè? De ratten liepen ook door de woonkamer. Was geen geld. Wat dat betreft is het eigenlijk een beetje het verhaal van deze avond. Hè? Die jeugd was natuurlijk verschrikkelijk. Ja, ja, mijn vader die heeft het gewoon niet fijn gehad. En daarom ben ik wel blij met... En heel dankbaar met mijn jeugd. Ja. Want hoe gek hij ook af en toe was... Hij was wel een hele lieve vader en zorgde dat zijn kinderen niks tekort kwam. Ja, dat zeg je altijd. Hè? Lief was hij wel uiteindelijk. Ja, het was wel een lieve man. En kwam niet aan zijn gezin. Nee. Nee. Heb jij ooit die achtergrond begrepen van hem? Waardoor alles eigenlijk heel logisch werd. Want dat is wel het verhaal van die film, vind ik. Op jonge leeftijd niet. Nee. En hoe ouder je wordt, hoe meer je gaat begrijpen. En, ik heb mijn vader was vervloekt dat hij dronk. En dan ga je toch een beetje begrijpen wat hij vroeger heeft meegemaakt. En het was echt, echt heel heftig. Dus ik kan alleen maar de man heel, heel erg diep respecteren, ja. Ja, wij ook. Film vaak gezien al? Ik ben 2 keer geweest nu, ja. Want je zus is 4 keer geweest, begreep ik. Oké. Okay. Je krijgt er geen genoeg van. Ja, die heb abonnement, ja. Ja. Nou, fantastisch. We hebben elkaar ooit eerder gesproken. Ik denk dat 10, 11 jaar geleden was. Toen was ik ongeveer zijn leven. Was je ongeveer zijn leven. Daarom was het wel leuk om even te kijken hoe jij er toen uitzag. Dree, wat ben jij beleefd, zeg. Dank u wel, meneer. Ben je altijd zo? Nee. Ben je een keurig mannetje of niet? Nee. Nee? Haal je wel kattenkwaad uit? Veel. Ja? Noem eens wat. Belletje lellen? Nou, vind ik niet heel erg. Nee, ik kan niet. Nee, ik zeg het liever niet. Nee? Is het een beetje geheim voor jezelf? Ja. Mogen we niet weten? Nee. Nee, mag het hele volk niet weten? Ja, wel, maar... Niet in het openbaar? Nee. Was je voor pa wel eens lastig? Wat zegt u? Was je voor je vader wel eens lastig? Ja. En wat deed je dan? Dat moeten we wel weten natuurlijk. Nou, brutaal. Deze brief bind ik vast aan een vlieger. Tot zij hem ontvangt, zij niet meer. Nou, dat zat er toen al in dat je een hele leuke kerel zou worden volgens mij. Ja, toch wel? Ja. Als ik terugzie, denk ik, wat heeft mijn moeder me allemaal te eten gegeven ook. Maar jullie lijken wel een beetje op elkaar. Het enige verschil is, hij heeft geen beugel. Nee, maar heb je niet nodig, hè? Je hebt wel hele mooie tanden, volgens mij. Ja, kijk even. Ja. Hey, carrière gaat goed? Ja, gaat gelukkig goed. Fantastische stem van pa geërfd. Nou, dankjewel. Of heb je er een beetje aan gewerkt ook? Nou, het gekke is, kijk, iedereen zal het over zijn eigen vader zeggen, maar mijn vader is echt mijn voorbeeld. En ik luister ook de hele dag zijn muziek. Dus ik denk dat onbewust is dat er een beetje ingeslipt bij me. Je, kinderen op school jaloers op je, dat je dit hebt mogen doen? Ja, ja. Lichtjes wel. Jongens, fantastisch. Dit duet gaan we eeuwig bewaren. Dankjewel. Dankjewel.